Gestalt, mijn haasje van je. Hij komt maar gaat door. Waarom mag je een kan Jozef? Tapela. Zo. En vind je pencil in? Oh, vind je graag groot? Zo. Miss, how many food? She's a cow, maar dus dingen in dat met het toilet. How we doing, miss? Oh, na gaf draag, Christina. Hala agus sé sies. Eerste klas en dus Steve Shaw sies. Och, Andra, vi save. En för vi går en tabik. Fytti, hala mak sjanish. Beep, beep, beep. Sjå en era fäska med, klass.